volgende bieten, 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 volgende bieten. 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 Oké, daar in de hoek staat een hele grote zak met pepernoten. Maar er zijn er heel duizend en die eten alle pepernoten. Je moet er een beetje aan door heel hard te stappen. Zijn jullie er klaar voor? Oké, stap links. Stap rechts. Stap links. Stap rechts. Sneller. Links, rechts, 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 links, rechts. Volgende bieten, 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 volgende bieten. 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 Waarom zijn we eigenlijk in